Minister van Economische Ontwikkeling Giselle McWilliam heeft een commissie opgericht die de voedselreserves op Curaçao in de gaten moet houden. Doel is om ervoor te zorgen dat de supermarkten voldoende voorraad aan levensmiddelen hebben. Op die manier is Curaçao goed voorbereid op eventuele rampen in de toekomst, denkt de minister. Ze benadrukt dat ook tijdens de coronacrisis kritisch is gekeken naar de hoeveelheid levensmiddelen op Curaçao en dat er op geen enkele manier sprake is geweest van een gebrek aan levensmiddelen. De partij MAN houdt binnenkort haar partijcongres. Die zou eigenlijk in maart worden gehouden, maar dat ging wegens de coronacrisis niet door. Nu wordt er aanstaande zondag een virtueel partijcongres gehouden. Daarbij is de bedoeling dat Steven Martina als nieuwe partijleider zal worden gekozen. Verder is de bedoeling dat Martina op 22 mei weer minister van Economische Ontwikkeling wordt. Giselle McWilliam, de huidige minister, zou daarna weer terugkeren in het parlement. Partij MAN wil zich verder gaan voorbereiden op de komende verkiezingen. Die staan gepland op 19 maart 2021. De Extra besteedt vandaag aandacht aan een snack in de wijk Montaña die gisteravond na 9 uur nog steeds open was. Ondanks het feit dat er nog steeds op Curaçao een avondklok geldt. De politie kwam een kijkje nemen en sloot de deuren van de snack. Daarbij bleek ook nog dat de papieren van de eigenaar volgens de politie niet op orde waren. De politie heeft aangekondigd ook de komende tijd te blijven controleren of mensen zich aan de avondklok houden. Plexiglas in de Curaçaose rechtbank. Zoals op de foto's is te zien is dit glas geplaatst om te voorkomen dat mensen in de rechtbank besmet raken met het coronavirus. Vanaf begin deze maand was het alweer mogelijk om mensen in de rechtbank te zien, maar de gevangenis weigerde gevangenen af te zetten uit angst voor besmetting. Gisteren was er dan weer de eerste gewone zaak in de zin dat er iemand uit de gevangenis zich voor de rechter kon verantwoorden. Het Rode Kruis gaat in samenwerking met lokale hulporganisaties voedselhulp coördineren voor Curaçao, Aruba en Sint Maarten. Dat is gisteren bekendgemaakt. Staatssecretaris van Koninkrijksrelaties Raymond Knops heeft eerder 16 miljoen euro beschikbaar gesteld om kwetsbare huishoudens op de eilanden te helpen. Die hulp duurt tot zeker eind augustus. Het gaat om voedselpakketten en distributie van ready-to-eat maaltijden. En die worden uitgedeeld aan daklozen en mensen die niet langer in staat zijn zelf te koken of te winkelen. Reisorganisatie Corendon biedt vanaf 26 juni coronavrije vakanties naar een beperkt aantal bestemmingen. Klanten van Corendon worden vanaf die datum vlak voor hun vlucht getest op het coronavirus op een testlocatie vlakbij Schiphol. Daarnaast voert de touroperator extra maatregelen in voor de transfer naar de luchthaven, het inchecken, de vlucht en de transfer naar het all-inclusive hotel. Dit allemaal om het besmettingsgevaar te minimaliseren. De eerste beschikbare besmetting is in Turkije, maar Corendon wil ook snel naar onder meer Curaçao vliegen en gaat binnenkort met de overheid op Curaçao daarover praten. In de nieuwste aflevering van het YouTube-programma MLB's Newly Bros Game Show zijn 2 Curaçaose honkballers te zien. Andrelton Simmons en Didi Gregorius moeten los van elkaar vragen beantwoorden waarmee ze kunnen laten zien hoe goed ze elkaar kennen. Het programma is nog voor de coronacrisis opgenomen op Curaçao.